Een vrijwillig monde die had graag dat het waait vanzelf, maar het hield er wel even aan. En ik dan van mij zie ik nu wel jaren, dan pak ik de stoel en dan ga ik hier een fantastisch oerzicht op Lauwersoog daar. Ik ga je de Zeediek. Ik weet dat er een prachtig stukje water achter leidt. En nou ja, ik een vrijwillig molenaar, die moet even zijn administratie bijhouden. Dus van elke bezieter aan de moene houd ik mijn logboek even bij en dat doe ik nog ondertussen mooi even. En waait het hudder, nou ja, dan ga je natuurlijk meer omdenken. Hè? Dan ben je voortdurend met die moenen bezig en met de wien en met er zeil aan, maak hem een beetje biek kruien en al van die dingen meer. Dus dan, als het hut waait, dat is prachtig. Het vreegt ook even van de vrijwillig molenaar een soort aandacht. En daar doen we het natuurlijk voor, hè? Dat is mijn passie. Ja, dit is prachtig, hè? De wind helpt gelukkig een beetje aan. En ik zet hem maar even vol in de zeilen. Dan nog wel lekker even draaien hoort. Hè? En dat is ook de passie van de molenaar natuurlijk. Ik deed dat nog een eerder sfeer, maar elke keer dat die moeder begint te draaien, dan gaat mijn hart een beetje hudder klapje. En ik vind dat prachtig. Dat is zo mooi. Nou, maar eens eens in. Hij had er al zin in. Ja, je doet het voor. Je geniet er alle keren ervan. Verveelt net, boeiend. En je moet nog even reclame, maatje. Ja, ik wil zeker reclame, meidje, want na je weken sneun, de tweede sneun in september, 10 september, dan is het Friese Molendag. En dan ben er in heel Friesland wel 80, 90 moenen en al die vrijwillig molenaars, liekens mij, die hieten de mensen van harte welkom om op de moenen te komen, want het is op elke moen een groot feest. En we willen je hem graag delen laten in wat het vrije molenaarschap inhoudt en hoe mooi het is zo'n monument in stand te houden. We laten wel weer draaien met de moenen, betekent het monument in stand houden. Dat is één. Dat is één. En tijd is op, ja, haast. de tijd is op. Ik zou een oproep dan willen mensen die het ooit praktiseerd hebben om van deze hobby hun hobby te maken, die ben ik bijzonder welkom, want zij kunnen intekenen voor 3 gratis proeflessen. En we willen graag onze groep van vrijwillige molenaars uitbreiden. Nou, ons nu. Ons neun. We zorgen je. Goeie. Ah, goeie. Wat ben je aan van? Nee, ontgeven. Aha, Ja. Ja, dat moest ik weer gebeuren? ja, het juist doen wat hier. Wat is dit voor een programma? Hier? Ja. Hier, verrempel. Ja, zeker. Ja, Jo zit in hier. ja, ik zit in hier. Ja. Ja. Oh, Ja. ja. Dus je bent lekker boeten wat om tisken. Nou, ja. Het juist moest er even nou, hè? Ja. Ja. Is wat slagen? Ja, het is wat klaar. Het is maar mooi opdroegen. Mooi. Ja. En waar komt hij nog gewoon in? En mijn mem komt er gewoon in. Oké. Ja. Ja, en dit voor hier. Ja. Dit is voor hier. Nou. Ja. Klaar. Ik hier hier zeggen. Ja. Ja. Nou, Dus je dacht ik met maar even zien. ik moet denk ik met maar even zien. Ja, Maar je had er zo'n even in het spier? ja, ik heb even een spier. Even geen meer naar zijn hoor. Ja. Ja. Want ja, dat wordt een hele toer om dat alleen te doen. Dus dat ken ik niet meer. Dus dan komt hij jou even helpen. Hij is bij mijn huis. Oké. Tjo? Nou, dat is makkelijk dan. Ja nou? En bevalt dat een beetje? Ja, prima. We kunnen best op zitten. Oké. Ja, ja.
En wordt het net als die dat het dan uit huis gaat? Of hoe zit het dan? Nou, dat doet er misschien nog wel eens. Dat doet er misschien nog wel eens. Oké. En ben je een beetje onder vrouw? Nee, nog net. Nee. En ben je dan wat op ziek? Nou, misschien wel ja. Ja, Dat komt misschien nog wel ja, eens. jawel. Hè? Ja. En help je om de wol eens wat bij? Of? Nou, daar moet je net te vallen maar bemoeien. Nee, dat is ik zo. Dat is beter van net, dacht ik. Nee. Hè? Nee.